In de oertocht volgen we de veertjensten van het Amelon en Schiermonnikoog. En het is Sjoerd Iependij bij de KNRM. Lupo en Peter zijn al onderwijs naar het Amelon. Ik ben ambulanceverpleegkundige bij Keilstra Ambulancegroep Friesland. En daar hebben we heel veel gebruik gemaakt van de KNRM in verband met patiëntenvervoer. We hebben natuurlijk nu de Waddenhelikopter en dat neemt voor de KNRM heel veel weg. Maar alsnog, als de helikopter niet kan vliegen, dan staat de KNRM dag en nacht paraat voor ons. En ik kom mijn hele leven al op Amelon en ik ben vroeger altijd op de oefenjon met de KNRM. En uit mijn hobby als waterengids hebben de heren ik wel eens nodig. Er gebeurt op het water ik wel eens wat, we oefenen hier samen. Dus de KNRM die had ik wel aardig gezet. Lupo en Peter zijn op missie om zo vol mogelijk naar je donateurs te werven. Aardig wat naar je donateurs al bij me praat. Aansjuggen we of dat slaagt of net. Bouke Bosma en zijn vrouw zitten ook aan boord van het schip naar het Amelon. Het plan is Jord om 2 auto's even naar Amelon te brengen. Dat is ons werk, maar wij krijgen een soort werk van Amelon. En dan gingen we 2 auto's weer klaarstaan en die moesten hierheen. Dus we moesten er even een gezellige dag van. Binnen Amelon is heel roeg met skiën en zo. Over de bomen valt het wel mooi, maar het is wel een stukje. Maar ja, dat gebeurt ik wel eens wat. Als je daar bent, dan nog wel de nodige auto's. En zoals in deze periodes, maar de vakantietijd, dan is het toch wel vrij druk daar. En dan gebeurt er ook wel eens wat. Nou ja, daar hebben wij wel een beetje voordeel van. Ik heb een skerenbedrijf in Verwet. En Verwet en dan de Amelon, dat is wel een vrij dichte link. Het lijkt wel dicht bij elkaar. Er zijn altijd in de tijd goede connecties met Amelon. En dat hebben we een beetje voortzetten kunnen nemen. Bosma gaat naar Holm en wil nu wel even aanzetten bij de Ballemerbocht, waar de Iependij van de KNRM is. Je moet er helemaal wat van maken, dat is altijd het belangrijkste. Hè? Bosma werkt in eerste instantie in Verwet bij Garage van der Meij. Sien en Elien, allebei denk ik nog haast al, ben ik de Kaan bij Durk. En toen hebben we een periode gewerkt en toen ging wel de intentie om de zaken over te nemen. Althans de skeren. En goed, toen ben er, dat is nu 5, 6 jaar dacht ik, ben er met Durk van der Meij wat rare dingen gebeurd. Dus in die zin dat er zichzelf van het leven beroofd heeft. Ja. En dat wie een hele schok, wie dat voor alles in wezen, de hele provincies die wel een beetje op zijn kop. Ja. Ja, dan maar we zien wat er gebeurt en dan op een duur was het toch het hele bedrijf ontleden. En dat heb ik dienen. En daar ben we begonnen was in Twaan weer en daar zitten we nu weer met 4 man op een lijst en af en toe even een freelancer er ook bij. Dus het gaat op zich heel goed. En de achterkantje hebben we even repareerd even. Ja. Dus het is voor elkaar. Vincent, de auto weer. Dus ik hoop dat het zo voor elkaar is. Ja, dat hoop ik wel. Ja. Ziet er strak uit. Nou, hartstikke mooi joh. Dik in orde weer. Ja. Nou, dan gaan we weer op naar de volgende. Mooi. He? Succes vandaag. Ik weet net helemaal wat ik zeggen had, maar ik dank Bosma hartelijk voor de lift naar de Ballemerbocht. Mark Meulenberg zit al op zijn reddingsboot, de Maria Hofker. Dit schip kan oerl op het eiland in zee laten worden voor een reddingsactie. Mark werkt als machinist bij Wagenborg en krijgt als een heel soort orencollega's is hij ook vrijwilliger bij de KNRM. Nou, ik heb eerst 9 jaar echt op zee gezeten. Verre visserij, koopvaardij. En toen had ik gewoon een matroos aan boord en die moest eraf gehaald worden in Engeland. Dat werd toen gedaan via de RNLI, zeg maar de Engelse KNRM. Nou, toen ben ik hier gekomen. Dus toen had ik meer tijd om bij de KNRM te gaan en toen heb ik me gewoon aangemeld. Ja. Als jonge jongen vind je het wel een spannend gebeuren natuurlijk. Hè? En als je daar dan een keer bij mag, dat is sociaal gezien ook toch wel vul je een bepaalde rol in. En, op zo'n manier melden de meesten zich aan en na verloop van tijd blijkt wel of iemand ermee doorgaat of niet.
zoals overdag, er zijn mensen die werken bij Wagenborg, net als Mark bijvoorbeeld. Als die op de veerboot zit, ja, dan kan hij niet. Hè. Dus vandaar hebben we een ploeg van 16, terwijl je met maximaal 6 man gaat varen. Maar ik heb wel eens een paar jaar terug waar, toen zag ik op de middagdienst. Elke middag hadden ze alarm. Ja. En dan kwam ik hier aanvaren en zag ik de jongens in met de boot wegvaren met deze. Nou, dan baal je wel. En wat is het gevaarlijkste wat je kan herinneren? Nou, eigenlijk dat we de oude gebroeders Lude uit Lauwersoog, dat we die gingen slepen. Zo dan? Nou, een heel zwaar schip. En er stond een heel aardig zeetje. En hij had een motorprobleem en af en toe schoot die motor wel aan. En dan trok hij ons bijna onder het water. Maar dat is een schip van 21, 22 ton. En daar heb je hier eigenlijk niets mee te zoeken. Maar we wouden hem eigenlijk met de kop in de golf hebben. Zodat we normaal konden blijven varen. Ja. We stonden, de opstapper die mee was, die stond met zijn mes klaar bij de tros om hem door te snijden. En alles stond onder water hier. Dan denk je niet na en ga je gewoon. Nou, anders kun je net zo goed thuis blijven zitten, dan hoef je helemaal niks te doen. Dan hoef je ook niet bij de brandweer of zo. Ja, precies. Oh? Het redden is net helemaal zonder gevaar. Ja, we hebben in 1995 een zware reddingstocht gehad. Toen heb ik 32 uur op het water gezeten. Toen zijn er 2 redders van de reddingsboot van Borkum verdronken tijdens een actie. Daar hebben we nog een paar dagen naar gezocht en die zijn 3 en 7 maanden later aangespoeld. Toen was het Noordwest 12, midden in de winter. Het was nieuwjaarsdag. En dat heeft wel indruk gemaakt inderdaad, dat dan collega-redders verdrinken. Ja. Als je donateur wordt, dan mag je mee. Ja, dan mag je mee. En we hebben elk jaar die... Lupo en Peter zijn in full swing dwande nieuwe donateurs te winnen van de KNRM. En daar hebben ze speciale technieken voor. Ja, je mag de mensen even een beetje pushen. En even vertellen hoe mooi het doel is wat ze steunen en dan komen ze wel los. En ze willen al heel graag met die boot mee. Maar ja, het is natuurlijk het oors een veerboot. Het is een gangje van de 60 km per uur door het water heen met die reddingboot. Ja, dat vinden ze leuk. Ja, het is spektakel. Het is mooi waar om even te varen. Dus ja, ondanks dat het wat rustiger is met mensen, het is het boet een vakantie. Hebben wij nog 40 nieuwe donateurs. Wij zijn best tevreden en een hoop donaties van vanavond Duitse gasten. Aan het eind van de dag is de laatste rit van een groep minder validen. Alle redders stekken de schouders eronder om elke een om boord te krijgen. 1, 2, ja. Dan komt er nog een melding binnen van een man overboord bij Greens in de buurt. Volgens de berichten is er een man overboord. En er zijn verschillende stations om te assisteren en te zoeken natuurlijk. En een helikopter is er ook nog ingezet. Maar deze reddingboot gaat daar niet naartoe? Nou, dat denk ik niet, want dat is te ver weg, denk ik. Mark en zijn collega's pakken de boel weer op en biffen zelfs weer stand-by, mocht er wat wijzen op het water. Sjoch na wieken weer naar de oertocht, want dan volgen we de bouw van de nieuwe Fostaborg, die als snelboot naar het Amelon inzet wordt.